Nou, ik werk natuurlijk met hele bekende Nederlandse sterren. Als ik werk met Gerrit Joling, is een man die het vak van A tot Z natuurlijk begrijpt. Die het snapt. Die alle klappen van de zweep heeft meegemaakt. Hoogtepunten, diepe dalen. Een man is inmiddels 50 gepasseerd. Dus heeft een levenservaring van niet het ginder. Een artiest die nu zeg maar komt, beginnend is, die 16, 17, 18 jaar. Die moet het allemaal nog meemaken. Maar ook het leven nog meemaken. Dat is artiest zijn. Je maakt het succesvol zijn mee. De aandacht en veel attentie op de radio, televisie. Je wordt geboekt. Je staat in de schijnwerper. Na een x-aantal perioden wordt het minder. En dan moet je niet op zoek gaan naar dat succes. Het overkomt je. En je moet gewoon doorgaan met waar je goed in bent. En ook in jouw genre. Je hebt zo vaak gezien dat artiesten gaan dan switchen. Je gaat zeggen, nou bijvoorbeeld nu is country in. Dan ga ik maar country doen. Want dat is nu succesvol. Dat is het niet. Als het jouw ding niet is, is het jouw ding niet. Je moet schoenmaker blijven bij je leest. En als het even het moment niet is, dan komt het wel weer voorbij. Daar ben ik van overtuigd. En het juiste liedje dient zich dan ook wel weer aan. Omdat je daar ook gewoon goed in bent. Van Edwin van Hoevenlakens, blijf bij jezelf. Absoluut, absoluut. Ga nooit concessie doen aan... Je hebt zoveel goede zangers in Nederland. Kijk, Joling, die doet nu nog exact nog hetzelfde wat hij 30 jaar geleden deed. Kijk, Vroger, die doet hetzelfde wat hij 30 jaar geleden deed. Frans Bauer zal nooit switchen van zijn sound ook en van zijn ding. Daar is hij de beste in. Als Frans Bauer morgen in één keer liedjes van René Vroger gaat zingen, dan denken zijn fans, wat doet hij nou? Dat is vreemd. Dat moet hij ook niet doen. Want dat vreten wij niet van Frans. En daarom moet je je ding blijven doen waar je goed in bent. Het geldt namelijk voor het hele leven. Hè. Blijf bij jezelf. Doe de dingen waar je goed in bent. En ga geen rare sprongen maken om maar hoger op te komen, verder te komen. Want dat gaat dan niet gebeuren. Want dan ben je jezelf niet meer. En onechte mensen gaan het nooit halen. Echte mensen is het mooiste wat er is. Die halen het ook.